Wat ben dit voor leukerts? Dit zijn stokstaartjes. Stokstaartjes zijn lietse roofdieren uit het zuiden van Afrika. We hingen altijd 2 mannetjes en 2 wiefjes. En nu ben er dus 4 jongen bij. Wat een drokke boel. Ja, een hele huishouding. Hoe bijzonder is het om 4 van die lietse stokstaartjes te krijgen? Ja, 4 is echt uniek. Het is meestal tussen de 2 en de 4 wat ze qua jong krijgen. Nou, deze had dus 4 gekregen en gelukkig doet het al heel goed, maar je ziet toch wel dat het toch gauw in je achterblijft. Dus dan hebben we hem besloten om apart te voeren, dat er een wat meer tijd had om te eten, ze het net van de maal pakken kennen. En nou, gelukkig loopt er al weer aardig bij. Je ziet hij is al aardig sterk weer. Er is er Ricky en die zit op die schouder. Ja, die is weer met mij. Ja, dat stokstaartje die broekt mij als uitzichtpunt. Ze ziet altijd het hoogste punt uit. Er is altijd één stokstaartje die de omgeving in de gaten houdt. Die screent op gevaar. Ik ga het me even niet eerst zetten. Die screent op gevaar. En nou ja, daarvoor is het hoogste punt het handigst natuurlijk. Dus Doop is op dit moment uitkijktoren? Ik ben uitkijktoren, ja. Waarom steen ze hield iets aan stokstier omheen? In feite doen ze dat om zinnen op te vangen. Ze hebben een soort van zinnencollector op de buik. En nou, ze hebben zinnen warmte nodig om het eten te verteren, steeds maar. Nou draven ze al even voort. Waarom doen ze dat? Er vleent een vleentuigoer. Maar goed, zij binnen net zo toe als uw meisken vanzelfs. Dus zij denken dat er een roofvogel overvleent. En een stokstaartje is een prooidier. Dat houdt in dat er eten wordt door roofdieren in wat ze oorspronkelijk bijkomen. En dus nou ja, slaan ze alarm in feite. Kom jongens. Nou zeg ik, ze doen elkaar hield iets wat naai. Dat klopt. Het is mijn jong zag dat ze eigenlijk heel de ouders aan het imiteren binnen. Dus als de heid alarm slaat, dan slaat hij ook alarm. Als de heid voortdurend denken zij, wij maar voort. Ze weet eigenlijk helemaal net waarom. Als ze in de zinnen staan, gaan ze lekker met hun handen omheen staan. De jong heeft geen benul waarom. Eten ziekje. Dat is echt ontzettend leuk om te zien. Het ben correct lietse been. Ja, daar had het wel een protte voor. Hier had ze toch machines voor? Jawel, en dat ben ik ook wel met jou eens. Maar dit willen wij niet over de machine hebben. En waarom willen wij dit niet over de machine hebben? Waarom doe ik dit met Sefi? Het is een eeterpel. En een eeterpel, dit is een erpel die de hele winter bewaard blijft. En als je het met machine doet, dan kan een erpel blauwe plekken krijgen. Dat haast wel een beetje schattig is binnen die moffen. Ja. Dat zal ik ook precies vertellen. Waarom heb ik moffen aan? Want dat ik een hele dag dit doe, of een kwart dag, zeg maar. En de modder moet eraf. De modder is scherp, want het is klooi. Het is geen zand, hè? Het is klooi. En dat kan hard wezen. En wat gebeurt er dan? Ik zal hem even nu doen. Dan wordt dit rood en het vel gaat eraf. Dus dan krijg je al in principe een open hand. Vertjinnet je nou nog wel wat geld mee? Daar heb ik het niet over. Oh. Maar ik bedoel, als buitenstaander kun je denken van een beetje liefdewerk oud papier. Nee.
Dus Kijk, er wordt nog wel wat hield mij je vertellen. moet er soms bedenken, de handel zit in mijn geest. En dat zit in mijn geen. Dus ik handel altijd. Dat maar. En ik heb even wat eerpels gekookt, want zie je, de meesten denken dan, ze kunnen wel van alles vertellen. Misschien nooit soms wel een gat in de zak, maar zie je, dat wil ik niet. Nou, dus ik zei gisteravond tegen mijn man, ik moet nog even eerpels koken, dus ik zei, dan moest even eerpels killen. Nou zie je, dit zijn eerpels van de Borgers. Een krummelige eerpel en oh zo lekker. Ja? De beeldstaart is een stuggere eerpel dan een borger. Een borger is een krummelige eerpel. Een beeldstaart is een beetje stiever. Maar onze beeldstaart zijn altijd niet stief, die zijn ook wel krummelig. En zien. En dit zijn onze beeldstaart. Zo verkoop ik het. En wat is nou de lekkerste nevens die? In augustus. Als we de borger rooien, dan vind ik het borger lekker. Ik ken wel een borger eten tot kosttijd. En kosttijd, dat is kerst. Het scheelt ook nog van wat voor land komen de eerpels. Als je ze van zachte land hebt, ja, dan is het dan komen ze van zwaardere grond. Ja, dan is de eerpel lekkerder, want de grond moet het doen. Maar er zijn een heel groot mensen die zeggen, ja, wij vinden borgers lekker. Dan hoeven we dan maar 1 of 2 bakken borgers. En dan zitten ze al te roepen met mij, wanneer komen de beeldstaart. Ja, dan zeg ik, daar is nog geen tijd voor. Eerst borgers en dan beeldstaart. Maar zodra als ik met de trekker door het dorp ga en ze zien de beeldstaart, dan ben ze ook bij me en zeggen, we willen graag beeldstaart. Nou, ik zeg, wel.